zoeken we je orenlang. Maar Magdalena zien de Jean. Jean, och Jean, wat is ze toch zo lang? Is dit nou echt zo wie de weg? Jean, och Jean, wat doet ze ons zo lang? Strakke plek die mupke dik nog achter de behang. Maar boete trekt ze altijd een charmante snoet naar binnen zoek.